We hebben hier vandaag de Caribbean Conference on Climate Adaptation and Water gehad. De Caribische conferentie voor klimaatadaptatie en water. En ik ben heel blij dat we dit vandaag hier hadden. Het is een tussenstap op weg naar iets belangrijks wat komend jaar maart gaat gebeuren. In maart is voor de tweede keer in de geschiedenis van de Verenigde Naties de Wereldwaterconferentie. En een paar jaar geleden is het Koninkrijk der Nederlanden en Tajikistan zijn samengevraagd om die conferentie voor te zitten. En we doen dit ook echt als koninkrijk met de 4 landen. Want het gaat over de uitdagingen met water in de toekomst. En daar hebben Europees Nederland en de landen in dit deel van het koninkrijk hun eigen uitdagingen. Maar bij elkaar hebben we een compleet beeld van wat de toekomst vraagt als het gaat om de omgang met water. En in dat kader hebben we ook als Nederland een ander initiatief genomen. We hebben het International Panel on Deltas and Coastal Zones samengesteld. Dat is het internationale panel voor deltalanden, eilanden. Omdat die het hardst geraakt worden door klimaatverandering. Op het moment dat de zeespiegel stijgt of dat we extremer weer krijgen, wat ook in deze regio recent heeft plaatsgevonden, extreme regenval, maar ook langere periodes van droogte, die betekenen gewoon iets voor de manier waarop we ons land inrichten, waarop we een teveel aan water wegvoeren, maar ook water sparen voor tijden van droogte. En wij willen met alle landen die zo'n deltaland zijn of een eiland zijn, willen we een alliantie vormen komend jaar om 3 dingen te doen. In de eerste plaats zelf natuurlijk de beste plannen maken voor hoe we omgaan met klimaatverandering en ons aanpassen op veranderend weer. In de tweede plaats kijken welke vragen dat oplevert. Waar hebben we nog kennistekort? En dan willen we ook onze kennisinstellingen aanbieden, bijvoorbeeld Deltares in Nederland, om op die uitdagingen die we zien, om daar de beste oplossingen voor te bedenken. En in de derde plaats betrekken we hier ook grote financiële instellingen bij. Bijvoorbeeld de Wereldbank, de Inter-American Development Bank, ook het Green Climate Fund. Want wij weten dat in die fondsen veel geld zit wat bedoeld is om te investeren in omgaan met klimaatverandering. Alleen die fondsen die zeggen ook, wij hebben heel vaak nog te weinig voorstellen die goed doordacht zijn. En wij proberen juist door deze samenwerking met landen uit alle delen van de wereld, proberen wij ook een verbetering te krijgen van die investeringsvoorstellen. Zodat die fondsen ook sneller weten, hey, daar is meegekeken, dat International Panel heeft meegekeken. Dus hier kunnen wij op een betrouwbare manier ons geld in stoppen.